Dag lieve ploepertjes, ik dans heel graag. Ja, en zeker op liedjes waar een leuke drums in zitten. Plopperde plop, ik heb een idee. Laten we samen eens een drumstel tekenen. Doe je mee? Voor de basdrum tekenen we een grote cirkel. In het midden van de cirkel komt er bovenaan een stokje uit. Daar maken we een kruisje van met twee rechthoekjes aan de zijkant. Links van de cirkel tekenen we een vierkant en rechts nog een kleinere rechthoek. In de grote cirkel tekenen we een iets kleinere cirkel en bovenaan de grote cirkel tekenen we een boog. In het midden van het bovenste stukje tekenen we een kort lijntje waar de stok uitkomt. Onderaan de rechthoeken tekenen we ovaaltjes en hetzelfde doen we voor de bovenkant. Dan tekenen we twee boogjes in de trommels. Van de rechthoek aan de rechterkant maken we ook een trommeltje. En van de linkse maken we een hele grote trommel met pootjes aan. De rechtse trommel staat op een stok met pootjes onderaan die lijken op een driehoek. Voor de grootste trommel tekenen we een lange stok op pootjes. Bovenaan de stok tekenen we een ovaal. Dat wordt de cymbaal. De basdrum geven we ook pootjes zodat hij niet omvalt. En in de cirkel tekenen we een grote ster als versiering. De ster maken we geel. Maar je kan het drumstel versieren zoals jij het zelf wil. De binnenkant van de cirkel kleuren we rood. Het zijn net grote stukken taart. De buitenste cirkel kleuren we blauw en de bovenkant ervan donkerblauw, net als de pootjes. De linkse trommel boven kleuren we blauw en ook de meeste rechtse trommel. De randen ervan kleuren we rood. De andere trommels kleuren we lichtgroen en de buitenste randen oranje. De onderkant en de bovenkant van de trommels kleuren we geel, net als de cymbaal.
Ziezo, zo teken je een drumstel. Dat heb je heel goed gedaan. Tot de volgende keer.